Boost-project is ontstaan vanuit een verwachte stijging in capex-investeringen om de toenemende vraag naar elektriciteit te verzekeren. Boost staat voor Beyond Top of Supply Transformation en moet zorgen dat onze nieuwe en bestaande assets op een efficiëntere en goedkopere manier worden gerealiseerd en onderhouden. Le projet Boost est très complémentaire avec le gros programme d'investissement que nous avons à réaliser, très ambitieux. Gros ne veut pas dire dépenser de manière, je vais dire, non réfléchie. Nous devrons être très efficaces dans la façon de procéder à l'avenir, de telle sorte que chaque euro que nous consacrerons le soit d'une façon très efficiente. Boost implique aussi un esprit ouvert, dans lequel des nouvelles connaissances et idées sont continuellement recherchées. Une coopération étroite entre tous les partenaires concernés est cruciale. Il est clair, d'après les projets de câbles réalisés entre-temps, que cela peut conduire à des résultats substantiels. La nouvelle connexion entre Tergnier et Fleurus en est un très bon exemple. Het lopende project gaat eigenlijk over de aanleg van een ondergrondse hoogspanningsverbinding. Die zal aangelegd worden door middel van een 70 kV kabel met een doorsnede van 1000 vierkante millimeter. Het lengte van het tracé is ongeveer 1600 meter en die zal vertrekken dus van dit onderstation Tergnier en zal onderweg worden aangesloten op de bestaande kabel Farciennes-Fleurus. Boost signifie également une attention accrue sur l'impact des coûts de certaines spécifications techniques, de décision et de choix. De cette manière, nous créons une transparence complète pour pouvoir réévaluer les normes techniques en vigueur. Jaren geleden zaten wij aan tafel met verschillende experten om manieren te zoeken om efficiënter te werken. En vandaag staan wij hier op een werf waar een 70 kV kabel wordt getrokken, waarbij dat verschillende van die manieren in de praktijk worden omgezet. De kabelsleuf werd in het project Boost kritisch geëvalueerd om te zien hoe dat we de afmetingen, zijnde de breedte en de diepte van de sleuf, konden reduceren. Hierbij werd rekening gehouden enerzijds met de minimale dekkingsdiepte die vermeld staat in het ARI. En anderzijds werd voor de breedte rekening gehouden met de internationale normen die toegepast worden door de Bouwunie. Voor deze toepassing konden we de diepte verminderen van 1,45 meter tot 1,30 meter en de breedte verminderen van 65 cm tot 60 cm. La capacité de transport des câbles dépend du niveau de la chaleur que ceux-ci peuvent émettre à l'environnement. Le choix du bon type de backfill, remblai, autour du câble est important pour pouvoir assurer une bonne dissipation de la chaleur. Elia gebruikt al meer dan 20 jaar hetzelfde product van Marche-le-Dam als backfill. Daarom hebben we nu in het kader van het Boost-project de keuze gemaakt om naar nieuwe leveranciers te kijken van zand om dit product te vervangen. We hebben 3 nieuwe leveranciers voor zand gekwalificeerd, waarvan we hier nu 2 leveranciers zullen testen op dit pilootproject. Na het plaatsen van het zand worden ook nog controles uitgevoerd door onze collega's van Orex om na te kijken of het product geplaatst is met de juiste technische specificaties. Pour protéger les câbles pendant leur durée de vie contre, entre autres, les dommages causés par des creusements, une plaque supplémentaire est installée. Een heel concreet voorbeeld daarbij zijn de nieuwe beschermrollen die we hebben geïntroduceerd, die dat de kabel beschermen over de hele lengte in de sleuf. De nieuwe beschermrol ten opzichte van de oude platen hebben de helft van de dikte. We doen nog altijd aan de reglementaire voorschriften van het AREI en de eisen die worden gesteld in de normatieve voorschriften. Bijkomend hebben we ook rekening gehouden met het installatieaspect. Een rol laat zich veel gemakkelijker installeren dan een plaat, waardoor we winnen in tijd. Le rôle du purchasing est d'aider à trouver des solutions rentables avant et pendant la réalisation des projets. Een concreet voorbeeld op dit project. We zitten hier met een moeilijke gestuurde boring onder de sander. De aannemer is gekomen met eigenlijk een verbeterd uitvoeringsmethodiek. Wat gevolg heeft gehad dat de boring korter kon. En dit heeft ook een positieve impact op de kostprijs.
Na de installatie komt de nieuwe kabelverbinding in het beheer van onze operationele diensten die verantwoordelijk zijn voor de maintenance, assessment en commissioning activiteiten. Enfin, l'ensemble des départements opérationnels d'Elia ont été associés au projet Boost afin de regarder l'ensemble des aspects sécurité des personnes mais aussi du matériel afin de garantir une exploitation optimale de l'ensemble des liaisons pour les 40 prochaines années. Je pense que les activités Boost ne vont pas changer énormément les choses concernant les réparations câbles et les entretiens, puisque c'est plutôt les recouvrements de câbles, le sable, etc. Et que donc on le verra peut-être à la longue, mais je pense qu'il n'y a pas de grosse modification par rapport à ce qu'il y a actuellement. Het project Dernier Verhuis is een inspirerend voorbeeld waar de nadruk vooral ligt op kabelaannemingen van WEF 1. Daarnaast hebben wij ook WEF 2, waar de focus ligt op IT-activiteiten, en WEF 3, waar de nadruk ligt op substations en overhead line materials. Alle mogelijke boostmaatregelen zijn toegepast op dit project. En dat laat zich zien in overtuigende cijfers. Alle technische maatregelen samen zorgen voor een concrete besparing van €220.000. Een mooie besparing van 18%. Les chiffres sont une chose, la qualité une autre chose importante, mais tout cela ne peut certainement pas se faire aux dépens de la sécurité des personnes. Et donc le projet Go for Zero est totalement d'application évidemment aussi dans tout ce que nous avons à réaliser.